Goeiedag, bij mij staat Bruno Stappaerts, voorzitter van Reuzenplan. Dag Bruno. Goeiedag, dag. Bruno, Reuzenplan, wat is dat juist? Ja, wij zijn een Koltigse vereniging. Ja. Hey, wij zijn denk met een 25-tal leden. En wij doen de reus van Koltig bewegen. Ja. Hey, die kan voortstappen, die kan acteren. Ja. En van waar het plan van de reuzen ooit te maken? De eerste keer is eigenlijk een voorstelling geweest ter gelegenheid van 30 jaar meifeesten in Koltig Kazerne was dat te doen. En men zocht eigenlijk een systeem voor heel veel volk bij elkaar te lokken. En we hebben dan heel de gemeenschap aangesproken voor dan aan een reuzenfiguur te werken. Ikzelf heb zo al een sterk theaterverleden en we hebben dan een acterende reus van gemaakt. Ja. Want de reus Contugas, zoals ik gezegd heb, daar is het toch wel lang aan moeten werken, denk ik, voordat die er was. Ja, er zijn verschillende maanden. Eerst een voorbereiding, theoretisch, en afspraken gemaakt met verschillende scholen. Want er zijn twee scholen aan meegewerkt. De technische school hier in Koltig en dan de mensen van de academie. Ja. Het eerste spektakel van de reus, waar en wanneer was dat? Dat was in mei in 2013 in Koltig Kazerne. En dat was een 30 jaar viering eigenlijk. En daar hebben we eigenlijk heel de gemeenschap van Koltig een beetje bij elkaar vergaard. Ja. Ja. Oké, Reus Contios is ook ondertussen ingeschreven in het volksregister. Klopt dat? Ja, dat klopt. Dat was in 2016. En Jeroen Olieslager is de Peter van de Reus. Die was daarbij natuurlijk. En Scheperen, college en de burgemeester enzovoort. Dus hij heeft ook een eigen adres? Hij heeft een adres, het is de conditieus. Dat klopt, ja. Oké, jullie hebben in het verleden al veel gedaan. Zijn er nog plannen naar dit jaar toe? Ja, we hebben nog iets in de agenda staan. Eind augustus. Op het terrein van Rockwerchter in Rotselaar. Oké. Want het is wel mooi, hè? En zeker dat het 's avonds, want hij is ook verlicht. Klopt dat? Ja, dat klopt zeker. De reus, onze reus kan op drie manieren aan het publiek getoond worden. Dus in een namiddagvoorstelling. Ja. En 's avonds heeft hij zijn inwendige verlichting. Ja. Ofwel ergens een statische opstelling, zoals hier... aan het gemeentehuis heeft hem ook al eens een keer de raadzaal ondersteund. Ja. Dat was ter gelegenheid van de heropening van het gemeentehuis. Want hij wandelt natuurlijk op de baan of op de evenementen. Met hoeveel man is er nodig om hem in beweging te brengen? Er zijn minstens 9 personen voor nodig. Maar als het terrein een beetje hobbelig is en zo, dan zijn er wel 10 of 11 mensen nodig. Ja. Maar niet alleen
De reus gaat altijd samen met een verhaal. Het is een verhalenreus. Dus er zijn altijd nog wel andere mensen of groepen die mee aan dat spektakel meedoen. Hè. Mm-hmm. Ja. Hij is ook opgenomen in de lijst van immaterieel cultuur erfgoed Vlaanderen. Klopt dat erin? Dat klopt. We hebben dat aangevraagd en dat is, dat is gelukt. Hè. Ja. En nu de laatste vraag, zijn jullie al bezig met de reus tot hiertoe? Dit is ons 11e jaar. Bruno, hartelijk dank voor dit interview en mogen we jullie nog veel succes toewensen. Dat komt heel hartelijk bedankt. Ja. Dag.